Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. We gaan vandaag een energiereading voor je doen en we gaan eens kijken wat de energie is op dit moment. We beginnen dit keer met het orakeldek. En we gaan twee decks gebruiken en we gaan een sterrenlichtdek gebruiken. Energie universum, wat is de energie op dit moment? En we hebben de trommel. We hebben de ouden. En we hebben vele paden. Kaartjes van dit dek. We hebben empathisch sterrenlicht. We hebben een nieuwe aarde. We hebben het melkwegstelsel. En we hebben wijsheid van de walvissen en orka's. Zo. Hele verschillende energieën wat hier naar voren komt. Maar het begint met een hele hoop getrommel. Heel veel willen ze ons duidelijk maken. De universe. En we gaan zien wat de boodschap is die ze ons zenden. We beginnen met de trommel. En dat doen we even met het gewone tarotdek. Om te zien wat de energie is met de trommel. Zo, de waarheid. En de 9 van staven. De trommel. Dus je bent met iets bezig en de waarheid komt aan het licht. Want je loopt elke keer tegen de muur aan. Je ziet hier een persoon staan en hij loopt elke keer tegen die muur aan. Hij heeft ook een verbandje om zijn hoofd heen. Dus elke keer probeer je iets te doen en je weet wat de waarheid is. Een hele hoop getrommel probeer je over die hindernis heen te komen. Want je hebt hier de ouden. Iets ouds wat in je leven is. Iets ben je mee bezig en dat probeer je te overwinnen elke keer opnieuw. En je hebt de 8 van zwaarden. En de 3 van munt. En 8 van zwaarden is blindelings vertrouwen hebben. Blindelings vertrouwen hebben op de universe. Hele mooie energie. Je ziet hier een vrouw en die is gebonden. Ze is geblinddoekt. En ze moet tussen die zwaarden doorlopen. En ze loopt hier ook door dat water heen. Dus heel veel emoties loslaten. Maar blindelings vertrouwen hebben op de universe. En je hebt hier de Three of Pentacles. In de 3-eenheid. Je staat in de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie om iets op te lossen in je leven. Maar je moet blindelings vertrouwen op de universe. Want je hebt vele paarden. En er zijn veel paarden die naar hetzelfde doel lopen. En de universe begeleidt jou op de weg. Die brengt je ergens naartoe. Voor je doel. Zo. En of je een doel hebt. Je hebt de 2 van staven. En de schildknaap van de zwaard. En de page, of de 2 van staven, is voor een keuze staan. Een hele belangrijke keuze maken in je leven. Je ziet deze man hier staan. Hij heeft 2 staven. 1 staaf zit achter hem aan een muur bevestigd. En 1 staaf houdt hij vast. En hij heeft een wereldbol in zijn hand. Die staaf achter je, dat zijn de vaste dingen die in je leven zijn. Dingen die je niet kan veranderen. En dat zijn alles wegenbelasting betalen. Gewoon allemaal standaard dingen waar je niks aan kan doen. Maar je hebt 1 staaf, die heb je in je hand. Dat is jouw eigen wereld. En hij houdt ook die wereldbol in zijn hand.
Dus een hele duidelijke keuze maken voor jezelf. En die keuze die je gaat maken beïnvloedt je hele leven. Want je hebt die wereldbol in je hand. Dat is een hele belangrijke keuze die je gaat maken. En je hebt hier de schildkaart van de zwaarding. Je wil iets heel duidelijk. En je ziet hier de schildkaart van de zwaarding. En je staat aan het begin van de situatie. En dan houdt dat zwaard omhoog. Je wil het dus. Je wil iets bereiken. Die paden die overal naartoe leiden. Maar je moet de energie insteken. Je moet meer en meer dingen gaan leren. Je ziet ook, er komt steeds meer helderheid in je leven. Al die wolken zijn aan het verdwijnen. Dus je bent aan het werken aan jezelf om dat doel te bereiken. Want je hebt hier empathisch sterrenlicht. En je hebt energiek, onafhankelijk, ingevingsvermogen. En je ziet hier een vrouw met een spiegel er tegenover. Je moet spiegelen. Wat jij graag wil. Wat jij dus heel graag wil in je leven, dat moet je spiegelen. Dat moet je naar voren brengen. In die energie gaan staan. Of je het al hebt. Want dat is het belangrijkste. De universe wil een bevestiging voor jou. Die wil ervaren dat jij dat ziet. Ja, ik ga voor de... Zo. U krijgt hier de allersterkste kaart van het dek. De zon. Het manifesteren. Je manifesteert iets door te zijn. Door te zijn. Want je moet het laten zien aan de universe dat je al in die energie staat. En dan komt het allemaal naar je toe. Die pure liefde. Die pure kracht. Want je hebt hier een nieuwe aarde. Je bent iets nieuws aan het creëren, deze planeet. In de pure kracht. Je bent alles aan het omdraaien, aan het veranderen. Om in die energie te gaan staan. Alles wat jij ziet, wat je wil, wat je naar voren brengt, als jij al in die energie staat, dan brengt de universe jou alles wat in die energie staat. Klaar gaat voor de nieuwe aarde en de zon-universum. En het spiegelen. En je hebt keuzes. Zo'n mooie energie. De universe zegt, maar wat wil je dan? Die 7 bekers. Je kan uit die bekers kiezen wat jij graag wil. Wat jij graag wil in je leven. Maar je moet in die energie gaan staan. Je moet het al zijn, zeg maar. Je moet zijn wat je wil zijn. En we hebben hier... Ja, ik kan het woord niet uitspreken. Wij Hathos. Diepe liefde, moederweg. De geboorte als portaal. Wauw. Je moet het, zoals ik al zeg, je moet zijn, je moet het naar voren brengen. Wat jij graag wil veranderen in deze wereld, je moet in die energie gaan staan voordat het bij je is. En je hebt het laatste oordeel, de opstandingskaart. Het laten zien, het in het licht gaan staan. Je ziet hier drie mensen, jij en ikzelf in het universe. Hele mooie energie, dit is de opstandingskaart. Het gaan staan voor jezelf, in die pure liefde. Het manifesteren. En je hebt de kracht. Je hebt de kracht om te gaan staan voor jezelf. Je kan alles manifesteren wat je wil. Door te zijn. Door in die kracht te blijven staan. Je bent aan het veranderen. Je bent iets aan het veranderen in deze wereld door te zijn. Het is heel belangrijk dat je gewoon bent. Want we hebben hier de orka's en de walvissen. Hele mooie energie. Deel je liefde. Geluidsfrequentie en diep duiken. Wijsheid van walvissen en orka's. Hele mooie energie. Want je staat in de kracht. Je staat in die pure kracht. Want je gaat staan voor jezelf. Een hele mooie energie. En je hebt de keizerin. Wauw, echt. Dit is zo'n mooie energie. De keizerin is totale vernieuwing. Alles wordt nieuw in je leven met de keizerin. En dat is ook wel de lentekaart. In de lente komen er allemaal nieuwe vogels, diertjes, alles wat nieuwe dingen worden geboren.
De nieuwe natuur komt helemaal naar boven. De grote vernieuwing in je leven. Dus ik ga nummer 6. En 6 is een heel sterk nummer in de universe. Want je hebt 3, 6, 9. De sterkste nummers van de universe. Kom altijd terug. Staan elkaar voor de wijsheid van de orka's en de walvis-universum en de keizerin. En je hebt vasthouding, de ridder van de zwaarden, de koning van de bekers en de Five of Pentacles. Wauw. Er is iets in je leven en dat wil je niet meer. De Five of Pentacles. Je hebt het gezien, je hebt het meegemaakt. Dus dit is een hele belangrijke kaart. Als je iets niet mee hebt gemaakt, is het heel lastig om dat in te zien wat je niet zou willen. Je ziet die mensen en die staan in de armoede en ze lopen op sokken door de sneeuw. Dan voel je wat er is. Je staat dus in die kracht, je hebt het meegemaakt, je hebt het gezien. Je wilt die grote verandering in je leven. En je bent iets aan het omdraaien. Want je staat in de kracht van de koning van de bekers. En de koning van de bekers is iemand die in de volle liefde staat. Hij handelt vanuit de volle liefde. En je ziet hem hier zitten. En op de achtergrond zie je die bootjes tekeer gaan. Dat is wat er om je heen gebeurt. Zoals er op dit moment eigenlijk de hele wereld één grote puinhoop is. Maar je blijft in de kracht staan. Je laat je niet beïnvloeden door wat er om je heen gebeurt. Je staat in die pure kracht van liefde voor jezelf. En je hebt hier de 4 van munten. Het vasthouden. Je houdt deze energie vast. In die kracht voor jezelf. En je hebt de ridder van de zwaarden. Dit is ervoor gaan. Kijk, dit is die ridder die er vol in galop voor gaat. Met getrokken zwaard recht op je doel afgaan. Die iets willen veranderen in de wereld en daarvoor gaan. In die pure liefde. Uit pure liefde voor jezelf. Want alles begint uit pure liefde voor jezelf. Want je staat in de kracht. Je spiegelt het de universe in. Je brengt die energie naar voren. We staan de kaart voor het vasthouden, universum. Die energie vasthouden. Die pure kracht vasthouden. En dat willen. Iets willen bereiken in de wereld. Iets willen veranderen. En je hebt de 5 van zwaarden. Dat is zo'n mooie kaart. Je ziet hier een vrouw die staat op het slagveld. En ze heeft een overwinning behaald. En ze neemt de zwaarden van de vijand over. Dus jouw winst, zeg maar. Je ziet ze ook afdruipen zo van, ja. Je hebt een overwinning behaald in iets. Omdat je in die energie blijft staan, in die pure liefde. Want je bent iets aan het veranderen. Je bent iets aan het veranderen aan het begin. Van alles wat jij de wereld inbrengt. Want je gaat staan voor jezelf, want je staat in de kracht. Je staat bij dat portaal. Je bent het aan het omdraaien. Die pure liefde. En je hebt hier de maan. Ook weer in de 3-eenheid. Er komt steeds meer wijsheid en kennis naar je toe. Zo'n mooie energie. En je ziet die 3 mensen. Dat ben jij, je innerlijk zelf in de universe. En er komt helderheid in je leven. Dat is de maankaart. De universe laat je dingen inzien. Want je staat in de kracht. Want we hebben hier een nieuwe aarde. Een nieuwe wens van jou die de wereld in wordt gezonden. Iets wat je spiegelt. Want je staat in de kracht van de zon. Hele sterke energie. Dus uit pure liefde ben je iets aan het veranderen. En je hebt daar de wijsheid en de kennis over gekregen. Je intuïtie laat je inzien wat voor jou de belangrijkste momenten of stappen zijn. Want je hebt hier de 6 van bekers en die ace van zwaarden. Hele mooie energie. Je is ook wel de soulmate kaart. Ik kwam in de vorige reading ook heel duidelijk naar voren. Die nieuwe soulmate die komt op je levenspad. Die gaat er heel snel aankomen. Want het is een spiegeling van jouzelf die je de wereld instuurt. Iemand die 3 bekers aanbiedt, maar je krijgt ook 3 bekers terug. Pure liefde. En de soulmate kan alles zijn. Hè? Dat kan zelfs een kat of een hond zijn. Iets waar je de pure liefde mee ervaart. En je hebt de ace van zwaarden. Dat is helderheid. Er komt heel veel helderheid in je leven.
Hoe helderder jij bent, hoe duidelijker je die keus kan maken wat jij graag wil in je leven. Want je spiegelt iets in de kracht van de zon. Uit volle liefde breng je die spiegeling de wereld in. Ik ga voor de wereld inbrengen, niet hè? En je hebt de 6 van zwaarden. Een nieuwe richting opgaan in je leven. En dat is zo'n mooie energie. De universe brengt jou ergens naartoe. Je ziet hier 3 mensen in een bootje. Dan ben jij je innerlijk zelf een universe. En jij zit hier samen met je innerlijk zelf voor in de boot. Helemaal vol in de liefde met jezelf. Maar je wordt ergens naartoe gebracht. De universe brengt jou ergens naartoe. Want de universe stuurt jou. Als je goed luistert naar je intuïtie, naar je innerlijke stem, dan word je elke keer gestuurd door de universe naar die plek waar jij hoort te zijn. En dan ga je ook die mensen tegenkomen die jij, eigenlijk net zo zijn als jij. In die pure liefde. Want je hebt die vele paden. Vele paden leiden naar hetzelfde doel. Want je maakt een keuze en je werkt aan jezelf. Want je wil iets heel graag. Zo. En je hebt rechtvaardigheid en de 10 of cups. De 10 van bekers. Dit is een overvloedskaart. Want je krijgt rechtvaardigheid. Die vele paden leiden naar dat grote succes in je leven. Rechtvaardigheid. Je ziet je zitten, zegt dat zwaard omhoog. Je maakt een hele rechtvaardige keuze in je leven. Een hele mooie energie. En de 10 van bekers. Je ziet die 2 mensen in de volle liefde op een fundering. Met overvloed. Alleen maar overvloed. Er komt alleen maar overvloed in je leven. En harmonie. Want je ziet die dolfijnen springen in de lucht. Kinderen spelen in het water. Allemaal harmonie wat er in je leven komt. Rechtvaardigheid. Want die vele paden leiden naar dat grote succes. Want je hebt hier de oude. Volledig vertrouwen hebben op de universe. In de 3 eenheid. Allemaal dingen van de oude wereld. Want zoals wij nu leven, zo was het vroeger niet. Vroeger leefden we allemaal in de pure energie. Maar nu zijn we slaven van de maatschappij. Aan elkaar voor de volledig vertrouwen in het universum. Zo. En je hebt de schildknaap van de munting. En nog een keer de 2 van staven. En voor die keuze staan. Een hele belangrijke keuze maken in je leven. En helemaal aan het begin staan. Hier zie je de ridder van de zwaarden. Je wil ervoor gaan. En je hebt nu de schildknaap van de munt. De schildknaap van de munt is heel goed luisteren naar je intuïtie en die stappen maken. Dat zie je afgebeeld met een schild en een pijl en boog. Weer wil je wil heel graag deze verandering in je leven. Maar je moet volledig vertrouwen hebben op de universe. Je moet een hele duidelijke keuze maken voor jezelf. Want je hebt hier de waarheid, de muur en de trommel. Dus er wordt heel hard getrommeld in de universe voor jou om deze hindernis te overwinnen in je leven. Want de waarheid komt aan het licht. Klaar gaat voor de waarheid in het hè? Zo. Nou, dat doe je zo. En je hebt de kluizenaar. En de kluizenaar is iemand die zich terugtrekt. Iemand die de tijd neemt voor zichzelf. Iemand die met het licht is. Je ziet deze persoon hier staan, hij staat boven op een berg en hij neemt de tijd voor zichzelf. Hij doet aan zelfreflectie. En doordat je aan zelfreflectie doet, zie je elke keer precies wat je wel en niet moet doen in je leven. En je hebt hier de koningin van de staven. Een hele vurige, hele warme energie. Dus je staat in de kracht van de koningin van de staven. Dus iemand die alles kan manifesteren wat hij wil in zijn leven. De waarheid komt aan het licht. En je hebt gelijkwaardigheid. Gelijkwaardig geven, maar ook gelijkwaardig ontvangen. Hele mooie energie. Dus er komt nu gelijkwaardigheid in je leven.
En de universe brengt het op je pad. Want het was een blokkade in je leven. Daar liep je elke keer tegenaan. Elke keer was daar die blokkade. Die muur die je tegenhield. Nog een kaartje ervan voor de... Die nieuwe waarheid die nu in je leven komt, de kluizenaar. De koningin van de staat. En gelijkwaardig geven, maar ook gelijkwaardig ontvangen. Hè? En je hebt de ridder van de zwaarden. Je gaat ervoor. Dit is zo'n mooie energie. Ervoor gaan. Met getrokken zwaard recht op je doel afgaan. En je hebt de 3 van bekers. Het is tijd om feest te vieren. Wauw. Dus je hebt die muur verslagen. Je hebt die muur verslagen in je leven. Je brengt die spiegel van jou, wat je graag wil, de wereld in. Je gaat in die energie staan voordat je het hebt. Dan heb je het al bereikt. Dan krijgt de universe een bevestiging van jou dat jij die energie ervaart in je leven. Hele mooie energie. Dus je maakt je vrij van het verleden. Je gaat staan voor jezelf. Je bent bevrijd, want je wensen komen uit. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.